Ja, dames en heren, hartstikke fijn dat jullie eindelijk weer kijken naar Venray in Bedrijf. 1,5 jaar geleden ongeveer dat wij de laatste uitzending maakten. Dus we zijn ontzettend blij dat wij vandaag hier weer in zaal 7 zitten voor een spiksplinternieuwe uitzending. En ook vandaag ontvang ik weer allerlei ondernemers die ons van alles komen vertellen met waar ze mee bezig zijn en wat er allemaal in Venray gebeurt. En als eerste heb ik hier maar liefst 2 gasten zitten, Robert Hoele en Luc Jansen. Robert Hoele die presenteert als eigenaar van zijn eigen bedrijf Omzetters op 23 september aanstaande voor het eerst de beurs Venray Big Business. En dat gaat allemaal plaatsvinden in de Schouwburg van Venray, een beurs voor ondernemers, door ondernemers uit onze eigen regio. Ja, en Peelrand, waar Luc onderdeel van uitmaakt, is daar premium partner. Nou, en wat dat inhoudt, dat komen ze zo vertellen. Even een applaus voor de beide heren. Goed zo. Nou, Robert, ik begin met jou als organisator van de beurs. Hoe blij ben je dat het eindelijk door kan gaan? Ja, Rob, ik ben ontzettend blij. Het is natuurlijk een heel bijzonder traject geweest. Ik heb de beurs door corona 2 keer moeten verplaatsen. En ja, nu gaat het dan toch gebeuren over 2 weken. Dus ja, dat is een mooi vooruitzicht. Ruim een jaar geleden begonnen met de voorbereidingen. Ja. Het zou in maart plaatsvinden. Ja. Doorgeschoven naar juni. Ging het weer niet door. Nou, naar september. Gaat het zeker door? Ja, goed, wat is zeker in tijden van corona. Maar zoals het er nu uitziet, staan alle seinen op groen en gaat het echt plaatsvinden. Maar goed, ja, in deze tijden weet je niks helemaal zeker. Ja. Maar het moet heel gek lopen, wil het nu nog... Maar goed, het kan natuurlijk zijn dat er dadelijk nog maatregelen los worden gelaten. En dan kan het bijvoorbeeld zijn dat, want je werkt nu met een routing, klopt dat? Ja, het wordt nu georganiseerd via het protocol doorstroomlocatie. Dus eigenlijk net zoiets als een pretpark of een museum. Dus mensen lopen een vaste route, mogen een x-aantal mensen naar binnen en iedereen moet zich registreren. Afstanden, dat soort zaken moeten wel nog bewaard worden. Dus de basisregelingen moeten wel in acht worden genomen. Dus dat kan, als het goed is, allemaal doorgaan. Dus eigenlijk iets andersom dan dat jij het nu schetst. Wat zou kunnen gebeuren is dat bij de volgende persconferentie gezegd wordt dat overal met een corona-toegangsbewijs gewerkt moet gaan worden. En dan zullen we dat in moeten voeren en zal men zich aan de deur moeten legitimeren. Oké, maar dan blijft die routing wel in stand? Ja, dat blijft in stand. Dat blijft gewoon hetzelfde. Ja, dus het gaat door. De vraag is even op welke manier. Ja. Dus, hey, Venray Big Business, wat is de gedachte achter de beurs? Wat voor soort beurs is het? Nou goed, Big Business, Venray Big Business draait echt om ondernemend Venray. Verleden heb ik onder andere bij de evenementenhal in Venray gewerkt, daar ook een ondernemersbeurs georganiseerd. En eigenlijk vanuit die hoedanigheid de gedachte gekregen, hoe zou ik dat format op een andere manier neer kunnen zetten. Ja. Het draait echt om regionale ondernemers, branchebreed, dus van bouw tot makelaardij, tot marketing, tot presentatie. Iedereen staat daar eigenlijk, iedereen kan elkaar ontmoeten. En ik denk dat het ook echt draait om het leven na corona, het business after corona. Want iedereen staat te popelen om elkaar weer in dergelijke vorm te ontmoeten. Ja, en dat alles gaat plaatsvinden, ik vertelde dat net al, in de Schouwburg. Ja. In een theatergebouw, dat is wel een bijzondere locatie. Hoe gaat dat eruit zien? Ja, nou, dat gaat er best bijzonder uitzien. We gebruiken eigenlijk de hele ruimte, dus eigenlijk het hele gebouw. Dus een routing over alle verschillende ruimtes, dus foyer beneden, foyer boven, het podium komen stands, de zaal boven komen stands. En het theater zelf wordt dus nog gebruikt voor presentaties en ook nog de kleine vergaderruimte. Vaste route en iedereen komt overal en het hele gebouw wordt gebruikt. Ja, dus de bezoekers komen ook nog eens door het hele gebouw heen. Zelfs backstage, dat is ze lopen op plaatsen die je erbij krijgt. Zeker. Ja, je zijn het al ontzettend veel verschillende type ondernemers. Hoeveel standhouders zijn er? Er zijn 65 standhouders. Ja. 65, dus helemaal vol. Dus als er nu nog mensen kijken, of een bedrijf kijkt, denkt van, kan ik op het laatste moment nog meedoen? Nee, dat zit er niet meer in. Dan mogen ze voor volgend jaar. Want dat is wel het idee om dit jaarlijks terug te laten komen. Zeker. Ja, de datum voor volgend jaar staat al zelfs. Dus, vertel, wat is de datum? 29 september. Dus gewoon een jaartje later. Precies. Nou, helemaal goed. Voor wie is die beurs toegankelijk? Kan heel Venray zomaar binnenlopen? Nee, het is wel echt een ondernemersbeurs. Dus het richt zich ook niet op consumenten. Dus de bedoeling is ook wel dat je een zakelijke insteek hebt of dat je een onderneming hebt of ergens werkt. Dus het is geen huishoudbeurs waar mensen met tassen de stands aflopen. Ja. Dus het draait wel echt om ondernemen en
exposure voor die doelgroep en dus niet voor consumenten. Ja goed, volgens mij is er op social media al ontzettend veel aandacht gegenereerd voor de beurs. Nou, mochten er nog mensen uit het zakelijk segment nu kijken en denken ik heb niks gezien. Waar kunnen ze die toegangskaarten vinden? Ja, die kunnen ze gewoon via de website downloaden of registreren, venraybigbusiness.nl. Hey, dan is het 23 september, een uurtje of 11, de beurs sluit. Wanneer is het voor jou geslaagd? Het is natuurlijk een enorme lange rit geweest met verplaatsingen, met corona, met allerlei dingen die gebeurd zijn. Dus ik ben heel blij als het straks op een goede manier is plaatsgevonden. En het belangrijkste is natuurlijk dat standhouders tevreden zijn en dat de bezoekers een hele toffe ervaring hebben gehad. Ja. En hoe meet je dat, of ze tevreden zijn? Goed, dat zie je natuurlijk aan het publiek. Dat kan met enquêtes, met het gevoel van de exposanten zelf natuurlijk. Dus dat weet je wel na die dag. Maar de kans, als ik jou een beetje aankijk, is vrij groot dat hij wel gaat slagen. Ja, nou dat gevoel heb ik wel. Ja. Sta je er ook zo in, Luc? Als premium partner Peelrand, makelaardij? Wij zijn inderdaad, ik denk dat is een van de eerste ondernemers in ieder geval geïnformeerd door Robert over dit fantastische initiatief. Ja. En we zijn natuurlijk niet voor niks premium partner geworden. Hetgeen wat ons juist heel erg aanspreekt ook aan deze beurssetting is dat het business to business is. Dus voor ondernemers door ondernemers. Ja. En dat is vooral ook voor de doelgroep waar wij de beurs mee gaan benaderen, is dat heel erg belangrijk. We willen voornamelijk de beurs vanuit de zakelijke kant ook gaan insteken. Ja, en wat houdt het dan in om premium partner te zijn? Heb je dan privileges? Nou ja, zeker. Hè. Ja. Dat uitzicht in op verschillende manieren. Hè. Deels doordat je wat meer media-uitingen krijgt, maar ook vooral belangrijk op de dag zelf is dat we dadelijk ook de mogelijkheid krijgen om met gasten die wij zelf uitnodigen, klanten of relaties, 1-op-1 gesprekken te kunnen voeren. We krijgen in het plenaire deel toch even een uniek stukje tijd om op het podium een mooi verhaal te vertellen. En dat is ook juist wat ons aanspreekt om een hele grote doelgroep van mensen te Ja, dat is mooi dat je dat zegt, hè, dat je inderdaad in dat plenaire programma wat extra zendtijd krijgt. Ja. Hè? Misschien ook even terug nog naar Robert. Wat zijn wat jou betreft nog meer hoogtepunten uit dat programma voor de mensen die als bezoeker daar naartoe komen? Behalve die geweldige presentaties die zij gaan verzorgen. Ja, dat zijn een aantal premium partners. Misschien is dat ook wel even leuk om te vertellen. Naast Peelrand is dat Keizers Martens, Installatietechniek en Full Account. Zij verzorgen eigenlijk allemaal een presentatie met of zonder andere elementen, met gespreksleiders, met speciale gasten, discussies. Dus dat is heel interessant, verschillende thematieken. Verder hebben we het verhaal eigenlijk achter Hagens Media door Marit Brugman, natuurlijk allemaal wel bekend. Ja. En eigenlijk als absolute afsluiter hebben we, en hoogtepunt hebben we Jos Burgers, bekende spreker op het gebied van klantgerichtheid. En dat wordt wel de klapper van de avond, denk ik. Ja, dus behalve dat het ontzettend gaaf is om langs al die stands en al die exposanten te lopen, is alleen het programma bijwonen ook al een feest. Ja, ik denk de combinatie van. Ja. Ik denk dat je echt een hele leuke ervaring gaat krijgen. Ja. Wat was voor jullie de reden om te kiezen voor dat premium partnerschap? Nou, kijk, het is allereerst ondersteunen wij dit soort initiatieven heel erg. Wij vinden het mooi om als een van de ondernemers van Venray toch wel bij dit soort initiatieven betrokken te zijn. Ja. Past ook gewoon bij ons DNA. Bij Peelrand DNA is dat we geworteld zijn in de Venrays, in de Noord-Limburgse maatschappij. Ja, en dan kun je bij dit soort evenementen gewoon niet afwezig zijn. En als het dan nog even gaat, dan vinden we het nog mooier om natuurlijk net even dat tandje extra te doen. Ja. Plus we hebben ook een hele belangrijke reden om bijvoorbeeld van die extra zendtijd gebruik te maken. Dat heeft te maken met de ontwikkeling van het Anderpark. Ja. En wat in Venray natuurlijk een ontzettend actueel onderwerp is. En daar is niet alleen op het gebied van woningbouw, wat de meeste Venraynaren zeker wel van op de hoogte zijn. Ja. Maar ook op het gebied van zakelijk vlak zijn daar allerlei recente ontwikkelingen. En daar willen wij ook de beurs voor gaan gebruiken om daar zakelijk Venray van op de hoogte te brengen. Wil je daar hier al kort iets van vertellen of bewaar je dat echt voor de beurs? Nou, kijk, inhoudelijk willen we dat natuurlijk echt voor de beurs gaan bewaren. Maar wat het op de Anderpark heel erg bijzonder maakt, is dat je in een gemixte omgeving van waar gewoond wordt, waar gerecreëerd wordt, waar gewerkt wordt en waar gezorgd wordt, om in zo'n onderneming
in Venray te kunnen gaan ondernemen. Ja, dat moet volgens mij iedere ondernemer een keer aan geproefd te hebben om zich te laten overtuigen van de kansen die daar liggen. En ja, die kansen die gaan wij natuurlijk tijdens die beurs. Nou, je ogen twinkelen al, dus dat belooft heel veel goeds. Ja. Nou ja, heel veel mensen kennen Peelrand natuurlijk van als mensen een huis willen kopen of verkopen. Ja. De particuliere markt, maar je zegt ook, wij richten ons bij deze beurs echt op de zakelijke markt. Ja, klopt. De particuliere huismarkt die is nogal hysterisch, zullen we maar zeggen, op dit moment. Ja. Geldt dat ook voor de zakelijke markt? De zakelijke markt is ook zeker volop in beweging. Het is wel anders als in de woningmarkt, waar je echt een drastisch tekort bij woningen ziet. En dat die verhouding tussen vraag en aanbod daar een beetje zoek is. Dat is op de zakelijke markt is dat minder extreem. Maar we zien vooral op het gebied van bedrijfsunits, ook een stukje horeca, ondanks de coronacrisis, zien we toch wel dat er behoorlijk wat beweging in zit. En ook dat biedt weer kansen voor dat Annepark. Ja. Nou, mooi om die dag te benutten om je focus daar op je klanten te kunnen leggen en wellicht ook op nieuwe contacten die je kunt maken. Absoluut. Wanneer, ik stelde de vraag net aan Robert, ik stel hem ook aan jou. Wanneer is voor jou, voor Peelrand, de beurs geslaagd? Nou, ik denk voor Peelrand is de beurs geslaagd. Als we echt sec voor Peelrand kijken, dan vinden we het heel mooi om dat verhaal van het Annepark, niet alleen op zakelijk vlak, want we gaan ook een klein beetje alle andere facetten belichten om gewoon een algeheel beeld te geven. En, voor ons is het geslaagd als wij zakelijk Venray daar een heel mooi beeld over kunnen schetsen en dat mensen daar enthousiast over zijn. En algeheel is het gewoon een hele mooie club met ondernemers. En het is gewoon fantastisch om met zoveel enthousiaste ondernemers zoiets te organiseren. Dus dat het geslaagd gaat worden, daar sluit ik me bij Robert aan. Dat gaat zeker lukken. En ik denk het feit dat heel veel mensen elkaar op die dag eindelijk weer eens kunnen ontmoeten na 1,5 jaar. Precies. Wat hebben we nog meer nodig, zullen we zeggen. Dat denk ik wel. Zijn we iets vergeten, heren? Tot slot. Is er nog iets waarvan je zegt, nou Rob, dat moet ik nog absoluut even kwijt voordat we hier afronden? Nee, ik denk het niet. Ik denk dat het heel gaaf zou zijn als ondernemend Venray over 2 weken gaat komen. Ja. En alle redenen om dat te doen. Nou, dat gaat gebeuren. Ja. Nou ja, kijk, ik denk, en dat is ook wel mooi, Robert's werk zit er nou niet helemaal op, maar in ieder geval zijn voorbereidende taak die al heel lang heeft vervuld, die heeft hij er dadelijk van heel aan het op zitten. En nu is het aan ons als ondernemers om er een succes van te maken. Dus laten we daar naartoe streven. Nou, schouders eronder, dan lukt dat vast en zeker. Mag ik jullie heel hartelijk bedanken en heel veel plezier op 23 september. Dankjewel. Applaus. Dankjewel. Dames en heren, de Venrayse ondernemersprijzen die konden door corona begin dit jaar niet doorgaan. Nou, dat gaf de organisatie wel wat extra tijd om na te denken over de formule van dit jaarlijkse event. Dat door het Venrayse ondernemersplatform sinds 2002 wordt georganiseerd. En vandaag bij mij aan tafel om over dat nieuwe concept, die nieuwe formule te vertellen, niemand minder dan Edwin Keizers, dames en heren. Kijk Edwin, ook voor jou een lekker applaus. Ja, dankjewel. Edwin, jij bent een van de initiatiefnemers van Ondernemersprijzen 2.0, laten we het zo dan maar noemen. Maar eerst even terug, helemaal naar het begin. 2002 was de allereerste keer dat de Ondernemersprijzen werden georganiseerd. Ja. En jouw pap won die eerste editie. Dat klopt, dat had ik goed nagekeken. Ja, was jij daar als klein manneke bij destijds? Ik was als klein jong manneke aanwezig. Ja. En wat kun je je herinneren van die allereerste editie? Hoe zag dat eruit? De eerste editie was heel anders dan de andere edities nu is er veel presentatie, veel show erbij. Toen de tijd waren er enkele bedrijven, volgens mij een stuk of 6 bedrijven, die zich daadwerkelijk puur op papier presenteerden, waaronder ook mijn vader. Ik kan me herinneren dat mijn vader dus heeft gewonnen en vice versa heeft de publieksprijs toen de tijd gewonnen. Het concept was eigenlijk hetzelfde, alleen in al die jaren is het net allemaal wat uitgebreider. Het is wel wat doorontwikkeld en die show is wat groter geworden en de faciliteiten van de Schouwburg werden steeds meer en beter gebruikt. Ja. Dus dat was in die eerste, die eerste editie was dat helemaal nieuw nog. Ja. Dat was helemaal nieuw. Ons pap heeft nog de prijs persoonlijk gekregen van Loek Nelissen. Dus die beste man is inmiddels gestorven. Ja. Maar die heeft toch de prijs persoonlijk gekregen van Loek Nelissen. Dat was heel erg eervol. Maar goed, Loek Nelissen heeft nog steeds, de naam Loek Nelissen nog steeds verbonden aan die prijs. De Venrayse ondernemersprijzen, even voor de mensen die dat misschien niet zo goed weten, worden georganiseerd door het Venrayse ondernemersplatform. Ja.
Kun je daar even iets meer over vertellen? Hoe zit dat in elkaar dan? Ik zit nou een pet als voorzitter. Ondernemersplatform zijn 11 verenigingen die gevestigd zitten in Venray of in de kerkdorpen. Ja, dus dat zijn 11 ondernemersverenigingen. Ja, dat kan de VZO zijn, het IJsstein, Vuilen en de Hei. En dat kan ook de Agri-Business Club zijn, agro-gerelateerd, of de ondernemersverenigingen in het centrum. En er zijn er allemaal verenigingen bij. Er zijn in totaal 11 zijn dat. Van de 11 verenigingen zijn allemaal voorzitters. Die voorzitters die vormen het Venrays Ondernemersplatform. Ja. En de Venrays Ondernemersplatform die organiseert ook weer de Venrays Ondernemersprijzen. Precies, dus die geeft de opdracht aan een mooie club mensen die daar vol enthousiasme aan werken. Organiseer een mooie avond voor ons. Tot nu toe is dat altijd gekoppeld geweest aan een thema. En de ondernemersverenigingen konden dan een kandidaat voordragen. Ja, dat klopt. Het thema kwam van het ondernemersplatform af, van de voorzitters. En de ondernemersplatform die draaide de kandidaten aan. Ik moet er wel bij zeggen dat de hele organisatie, de hele show eromheen, er zijn heel veel mensen. Dus daar ben je zelf ook bij betrokken, Rob. Dus er staat heel veel organisatie eraan vast. Maar de ondernemersplatform die reikte dus daadwerkelijk die kandidaten aan en het thema. Ja, en dat thema, nou goed, daar komt ieder jaar een thema. Ja. En dan worden de kandidaten eigenlijk aangedragen, wat ik al zei, door die ondernemersplatformen. Ja. Dan zou je denken, dan zijn er dus ieder jaar 11 kandidaten. Ja, dat klopt. In de loop der jaren waren dat 11 kandidaten, is het teruggebracht naar 6 kandidaten, soms naar 8 kandidaten. Maar uiteindelijk, als we al 20 jaar verder zijn er heel veel kandidaten geweest. Dus de vijver die wordt steeds leger. Precies. En Venrays Ondernemersplatform, daar zijn allemaal verenigingen of bedrijven bij aangesloten. Dus uit die vijvers, daar visten we eigenlijk uit. Ja. En uiteindelijk willen we ook verder kijken bij bedrijven die bijvoorbeeld niet aangesloten zijn bij een ondernemersvereniging. Dus de parels uit de pelen, daar zijn we naar op zoek. Precies. En vandaar dat jullie de koppen bij elkaar hebben gestoken en er is een prachtig nieuw concept bedacht. Nou, neem ons mee. Wat kun je erover vertellen, Edwin? Nou, wat zijn de grootste veranderingen? De grootste veranderingen. De presentatie blijft hetzelfde. Dus Rob, jij blijft het presenteren. Nou, dat wist ik al. Maar er zit wel een kleine verandering in. Want het gaat een duo-presentatie worden. Ja. Frank Klaas doet het samen. Vorig jaar heeft het ook even ingevallen. Heeft het goed gepresenteerd. Maar jullie doen het dan samen. Maar dat vind ik, dat is mooi, maar dat is niet de belangrijkste verandering. Zeker is dat niet de belangrijkste verandering. We hebben met z'n allen gekeken voor een nieuwe opzet. En dat hebben we gekeken voor 4 kandidaten te nomineren. In de media, in de pelemaats is het diverse malen naar voren gekomen dat iedereen een ondernemer kan nomineren. Ja. Het hoeft niet verbonden te zijn aan een bedrijfsvereniging of zo. Nee, maar iedereen kan zijn onderneming nomineren. Oké, dus even, er worden 4 kandidaten dadelijk gepresenteerd begin januari. Ja. Die 4 kandidaten, je zegt iedereen kan die kandidaten aandragen. Met iedereen bedoel je iedereen die hier zit, maar iedereen uit Venray. Ja. En dat maakt niet uit of je ondernemer bent of geen ondernemer. Nee. Ja, dat klopt, dat is goed. Het bedrijf moet daar wel bepaalde eisen voldoen. Het moet langer dan een jaar bestaan, het moet de jaarcijfers kunnen overleggen en het moet gevestigd zijn in de gemeente Venray natuurlijk. Want wij zijn op zoek naar de parels in de peel van Venray. Ja. En natuurlijk mogen dat ook wel bedrijven zijn die wel aangesloten zijn bij een van die 11. Uiteraard. Ja. Maar voorheen werd er gewerkt met een thema, want dat gaf dan ook wel richting aan de avond. Is dat wel overeind gebleven? Dat thema is overeind gebleven, ja. Dat is creatief ondernemerschap is het dit jaar het thema. Het is dus heel erg breed. Ja. Dus als je daar naar kijkt, dan kun je toch best wel zoeken om je heen. Of in je eigen dorp waar je woont van, dat is een ondernemer, die komt weinig aan de picture. Maar ik ben wel heel erg trots op dat bedrijf eigenlijk. Nomineer dat bedrijf dan. Ja. Dan kan de jury en dan kan het ook kijken van, zullen we dat een van de 4 kandidaten maken? Ja. Nou ja, goed, en creatief ondernemen, ik denk dat het ook wel heel toepasselijk is, als ik kijk naar de periode die we achter de rug hebben. Ik denk dat heel veel mensen ontzettend creatief hebben moeten zijn. Heel veelzijdig is dat, ja, goed, dit is al een tijdje geleden gecommuniceerd via social media. Pelemaas heeft gestaan. Ja. Zijn er al aanmeldingen binnen, Edwin? Ja, er zijn diverse aanmeldingen en leuke aanmeldingen. Ook daadwerkelijk de bedrijven die zeggen van, dat hebben we niet aan gedacht. Dat zou leuk zijn als ze zich presenteren in de gemeente of in de Schouwburg. Ja. Dus ik heb er dat betreft heel veel goede hoop in. Ja. Okay. Maar er mogen altijd kandidaten bij komen. Precies, want wanneer sluit de aanmeldtermijn? Tot wanneer kunnen mensen een berichtje sturen? Het is tot 30 september en dan gaat het sluiten. En we willen dus toch begin oktober, de eerste week oktober, willen we 4
4 kandidaten daadwerkelijk gaan benaderen. Precies. Dus begin oktober, als de kandidaten benaderd zijn, dan wordt dat ook wereldkundig gemaakt. Ja. Maar mensen die nu thuis zitten te kijken en denken, oh, ik heb dat bedrijf nu op mijn netvlies, aanmelden en dat kunnen ze doen waar? Je kunt het op de media terugvinden, maar je kunt ook in de PLMA's. Er staat een groot artikel erin waar de website vermeld staat. Dan staat een grote button waar je op drukt. En dan kun je gewoon de gegevens invullen. En dan komt dat netjes bij ons terecht. Nou, dus mensen, jullie hebben het gehoord. Aanmelden maar. Ja. Goed, en nou ja, dan gaan jullie die keus maken. Dan de avond zelf, want nou, het aantal deelnemers wordt teruggebracht naar 4. Ja. Zijn er ook veranderingen in het programma? Ja, veranderingen zijn er ook in het programma. De Rabobank die nomineert ook al elk jaar de starter van het jaar. Hè? De starter van het kwartaal. Eigenlijk zijn 4 nominaties waaruit 1 prijswinnaar komt. We willen eigenlijk Nou, dat doet de Rabobank samen met de gemeente Horst en de gemeente Venray. Correct, ja. En we willen eigenlijk de avond laten openen door de starter van het jaar. We willen die ook podium geven. Dat is een beginnende ondernemer. En die willen we meer podium geven om de avond te gaan openen. Een paar zinnen om zijn eigen te presenteren. Dus Geert Razing van de Aardbeien, die gaat het presenteren. Nou, leuk, dat is en mooi. als Geert kijkt, hij weet er nog niks van, maar dan kom ik hem persoonlijk vertellen. Dus, maar heel Venray weet het al, Geert nu ook. Ja. Dat is 1 verandering. Ja. Dus een podium voor de starter van het jaar. Ja. Hartstikke mooi. En wat wij veranderd hebben, in het verleden waren alle bedrijven die genomineerd waren 6 of 8 bedrijven, die waren eigenlijk vrij wat ze gingen presenteren. Dat was 4 minuten op een podium. Maar is het met een filmpje of is het met toneelstuk of is het echt daadwerkelijk van papier of uit het hoofd een presentatie te geven? Maar dat was best wel een veelzijdig iets eigenlijk. Ja. We hebben dit jaar gekozen dat wij bij elk bedrijf wat genomineerd wordt, de 4 bedrijven, om een bedrijfsfilmpje te gaan maken. Een professioneel goed bedrijfsfilmpje en dat is voor iedereen hetzelfde. Het bedrijf is natuurlijk anders, maar het soort filmpje is hetzelfde. Precies. Het blijft heel puur. Het zijn 4 bedrijven die gaan zich presenteren en uiteindelijk worden ze door de presentatoren worden ze geïnterviewd om daadwerkelijk de ondernemer op het podium te krijgen en zijn stem te laten horen van waarom zouden hun de Loek Nelissen prijs. Dus wat dat betreft wordt de competitie dan gevoelsmatig misschien wel iets eerlijker. Ja. En nou ja, goed, het is nog steeds aan het publiek, maar vooral ook aan de kandidaten om zichzelf wel zo goed mogelijk neer te zetten die avond. Dat zeker. Dus de spanning blijft hetzelfde. De spanning, ik denk voor de kandidaat is de spanning heel erg hoog. Ja. Want ze worden daadwerkelijk geïnterviewd en ze moeten dadelijk ook een leuk en goed antwoord geven. En ze krijgen ook in één keer een moment dat ze op de stip mogen gaan staan en dat ze binnen een minuut mogen vertellen waarom hun de winnaar moeten worden van de Venrays Ondernemersprijs. Oh, ze mogen een echte pitch met de volle spotlights. Ja. Nou, lekker spannend. En dat is echt leuk, ja. Zou jij dat zelf ook leuk vinden? Ooit een keer wel weer, maar mijn vader heeft het gewonnen, dus dat vind ik ook prachtig. Ja, die prijs waar jij het nu over hebt, dat is dan de publieksprijs. Of is dat ook de Loek Nelissenprijs waar we het nu over hebben? Uiteindelijk is het al jaren zo dat de Loek Nelissenprijs door de jury van tevoren wordt bekeken. Ja. Dus er wordt een bedrijfsbezoek gedaan. De jury is dan ook al bekend en die gaan dan op bedrijven kijken. En die hebben de winnaar al bekendgemaakt. Dus zit dat in een envelop. Op die avond strijden de deelnemers over de publieksprijs. Dat is de Rabobanks publieksprijs. Precies, want dat blijft wel hetzelfde. Een vakjury zal de 4 kandidaten vooraf, professioneel... op dezelfde criteria beoordelen. Dus er komt een Loek Nelissenprijs en een Rabobank publieksprijs. Correct, ja. Goed zo. Tenminste, ik neem aan dat hij nog steeds die naam draagt. Die draagt gewoon die naam, ja. Goed zo. Ja. Nog meer veranderingen? Als we een artiest laten komen die avond, dan komt hij zeker uit Venray of van de kerkdoppen van Venray. Ja. We zijn van mening dat wij in Venray heel veel kwaliteiten hebben. Mensen die een mooie presentatie of goed kunnen zingen of muziek kunnen maken. Wij gaan uiteindelijk het eigen gemeente zoeken. Precies. Wij zijn van mening dat Venray en de gemeentedorpen eromheen heel veel te bieden hebben. En we willen daadwerkelijk laten zien met de Venrays Ondernemersprijzen hoe gaaf het is om hier te werken, te wonen en hier om zijn prijs in ontvangst te nemen. En dat is de doelstelling van de avond, om te laten zien hoe gaaf het hier is. Nou, helemaal goed. Dus iets meer juichen met de handen uit onze broekzakken, zullen we zeggen. Hey, tof. Één vraag. Ja. Wie kan er naar die avond toe? Kunnen mensen daar kijken? Want ik kan me voorstellen, de mensen die nou kijken, die horen jou dat vertellen. Dan wil ik wel een keer bij zien.
Dat snap ik. Er komt de kaartenverkoop, wat elk jaar ook is. En er wordt ook publiekelijk wat er bekendgemaakt. Dat zal door Pelemaas Media, komt het zeer zeker naar voren. Ja, maar dat is wel bedoeld ook weer voor de mensen die lid zijn van een ondernemersvereniging. Of is het echt vrij voor iedereen uit Venray? Het is vrij voor iedereen in Venray. Natuurlijk is het een businessavond, zelfs een Big Business Venray. Ja. Maar iedereen die betrokken is bij het bedrijf kan zich daarin aanmelden en een kaartje kopen. Ja. Houd er dus in de gaten. Komend jaar gaat dat gebeuren. Hoeveel januari is het in 2022 of stel ik nu een moeilijke vraag? Dan stel je een moeilijke vraag. Daar twijfel ik over, ik durf het zo niet te zeggen. Begin januari, de eerste week van januari. Ja. Meestal de eerste donderdag van het nieuwe jaar, behalve als het 1 of 2 januari is volgens mij. Zoiets staat er in de reglementen. Goed, Edwin, heel veel plezier dadelijk met het uitkiezen van de 4 deelnemers. En ik ben nu al benieuwd. Nou, Mag ik een groot applaus voor Edwin Keizers, dames en heren. Dankjewel. Ja, dames en heren, ik bedank jullie voor het kijken en ik hoop dat jullie de volgende maand ook weer inschakelen hier bij Venray in Bedrijf. Voor nu zeg ik, blijf gezond en tot ziens. Hoi.